bij deze viering van 28 juni. Vandaag stond eigenlijk de jaarlijkse tentdienst gepland. Een viering samen met de bewoners van Philadelphia, hun familie en de verzorgers. Een mooie samenwerking die al jarenlang bestaat, maar nu helaas niet door kan gaan. Aangezien dominee Jan Eck vakantie heeft en er geen vervangende predikant is, heeft hij het kwartet gevraagd of wij toch nog iets kunnen doen vanmorgen. Dat gaan we doen, samen, met u. Samen zingen, samen luisteren, samen stil zijn en voorbeden doen. U thuis en wij hier in de bijna lege kerk. Laten wij elkaar begroeten met: gegroet jij die om liefde komt en licht, gegroet. Vandaag wordt ons gegeven uitdaging in de tijd, geënt op kracht van leven, als nieuwe werkelijkheid. Vandaag om nieuw te zien hoe hoog de sterren staan. Vandaag om nieuw te horen hoe diep de mensen gaan. Thank you.
voor het licht gemaakt hebt, dat wij leven. Spreek licht, wees hier aanwezig in uw naam. Ik zal er zijn. Wat is dit toch een hoopvol lied, om te weten dat we al voor het licht gemaakt zijn, dat we daarop terug kunnen vallen, ook op momenten dat de zon niet zo schijnt in ons leven. We hoeven er niets voor te doen, het niet te verdienen. Het licht is er al voor ons. Spreek licht. Wie roept de schrijver van dit lied op? Ik denk ons allemaal, gewoon jij en ik. Om in de gewone dingen van licht te spreken naar elkaar en dan een glimpje God op te kunnen vangen. Een lied ebt weg onder nog kale bomen. Een lied dat ik bijna net nog had vernomen. Ik heb staan luisteren, ik heb het horen komen. Een zang van eindeloosheid, maar het ebte weg. Ik ben heel stil gebleven, heb heel intens gezwegen. Misschien, ik wacht nog even.
Na vandaag. Na vandaag is een lied van de hoop. Wanneer wij weinig uitzicht hebben of niet zien hoe nu verder te gaan, geeft dit lied de hoop en het vertrouwen mee dat het niet altijd zo zou blijven. Bij verdriet, bij verlies, bij corona, vult u uw eigen pijn maar in. Want na vandaag zullen achter de verweerde ramen nieuwe bloemen bloeien. En weer opnieuw zal een kind het paradijslied zingen. En alle dingen van het leven zingend nieuwe namen geven. Thank you.
Wij wensen u vrede en alle goeds voor de komende week en daarna.